voor degenen die ons niet kennen, wij zijn Sanne en Rick. We zijn 4,5 jaar onderweg met onze zeilboot Incentive. Van Nederland vertrokken in 2017. En we zijn net aangekomen in Sri Lanka. We hebben lang getwijfeld of dat we Sri Lanka wel moesten bezoeken, omdat het eigenlijk druk negatief in het nieuws is vanwege de economische en politieke situatie. Maar we zijn uiteindelijk heel blij dat we toch gegaan zien en willen ook graag laten zien wat we allemaal beleefd hebben hier. Sri Lanka kunt ze op meerdere manieren bezoeken. Er is een stukje openbaar vervoer, maar meestal wordt er gebruik gemaakt van ofwel de tuk-tuk, ofwel een auto met chauffeur. Het verkeer is ook wel een beetje chaotisch. Het verkeer is wel een beetje chaotisch. Als ze daar geen probleem mee hebben, kunnen ze met een tuk-tuk gaan. Maar ik zou je adviseren om een auto met chauffeur te pakken, want dat geeft zoveel meer rust. En dus op een veel makkelijkere manier iets van een lijn. Want zo'n tuk-tuk, dat ziet er allemaal heel leuk uit en het klinkt heel leuk, maar ik ben wel echt gewend met zo'n tuk-tuk. Nou, ik denk toch dat ze het na 2 dagen behoorlijk mogelijk is. Plus, als je brandstof nodig hebt, zo denk ik maar een hele kleine tank. En dat is toch wel problematisch als je zo druk moest gaan tanken, want dat is toch wel een dingetje. Dus ik zou een auto met chauffeur aanrooien. En zeker als ze maar korte tijd is, want zo'n tuk-tuk dat is natuurlijk wel een stukje avontuurlijker. En sommige mensen vinden dat misschien wel heel leuk. Maar dan heeft ze echt wel meer tijd nodig, want dat gaat gewoon een stuk langzamer. En met een auto kan ze echt in een dag of 10 wel heel veel zijn. Ja, en plus dat de chauffeur, die is van hele grote toegevoegde waarde. Want althans onze chauffeur wist heel veel te vertellen over Sri Lanka en wist ook heel veel over de natuur. Dus dat was echt wel een pluspunt. Ja, want zonder de chauffeur hebben we heel veel wilde dieren in de week bijvoorbeeld gar niet gezien. Die wezen er eigenlijk op en daardoor hebben we echt wel veel meer gezien. En we hebben de tour gedaan met side-tours en dat is ons echt super goed bevallen. Dus voor degenen die eventueel naar Sri Lanka willen gaan, zullen we dat echt wel aanbevelen. Side-tours is echt wel aan te bevelen, absoluut. Als je nog benieuwd bent wie het is om Sri Lanka in 2023 te bezoeken, blijf dan vooral naar het filmpje kijken. Interesseert het niet? Ja, dan kijk je naar een ander filmpje. We zijn in het dorpje Muliputana aangekomen en Jan heeft hier een project gedaan voor de waterleiding. Ze hebben hier in de ganse straat een voorzien van drinkwater. En dat is ongeveer 10 jaar geleden geweest. En hij heeft ons uitgenodigd om hier te komen kijken. En we worden gelijk heel uitgebreid ontvangen. Maar de economische situatie is erg slecht hier. En natuurlijk wordt er ook gevraagd of dat we gaat ondersteuning kunnen bieden. En nu werd er geregeld dat er gaat ries gekocht wordt. Die we dan sponsoren aan de mensen hier. En er stonden er al een heel aantal te wachten. Die allemaal gaat hopen te krijgen, want de situatie is toch wel een beetje schrijnend hier. Maar we gaan het metmaken. Onderweg liggen er verschillende stalletjes hoe curd verkocht wordt. En curd is yoghurt gemaakt van buffelmelk. En dat moet je natuurlijk wel even proberen. En het was ontzettend lekker. Stoppen we nog een keer voor een tastie en roti, wat brood is. En niet alleen wij vonden het hier lekker, maar de apen die lusten ook wel een stukje. Tijdens de eerste dag komen we al een olifant in het wild tegen. We lopen hier gewoon even de weg. Nou, vandaag zijn we op de vismarkt in Negombo. En op het strand. Van die kokosmaten neergelegd en daar leggen ze de vis op en dat ligt niet te vliegen.
Nou, we zijn in Gal, het Dutch fort aan het bezoeken. Ah, no, it's Dutch. No, it's Dutch. En we hebben ook Riley en Clara weer ontmoet. Hi guys. Hallo. The Dutch just smoked the Hollands. Want die liggen hier in Gal met de boot en wij liggen in Trincomalee. Maar we hebben ze hier dus even opgezocht. En dan gaan we samen dadelijk gaan lunchen. En hier eens even rondkijken. En bij aankomst in het hotel werden de kokosnoten met de hand vers voor ons uit de boom gehaald. Yala National Park. Let's go! Ah, hier die dan? We hebben net onze eerste olifant gespot. Staat er. En dan zien we eindelijk ook het luipaard. Hij zit gaat wijd weg, dus filmen is gaat moeilijk. Maar we hebben toch nog een paar schoonfoto's van hem kunnen maken. Boven de olifanten en het luipaard zien we ook verschillende soorten apen en vogels. Het is echt ongelooflijk hoeveel verschillende soorten dieren we hier op één dag gezien hebben. Onze chauffeur Shihan is vooral erg goed in het spotten van de ijsvogels. Deze hebben lefter en een ibis. Ja, het begint donker te weren. Ik denk dat we langzaamaan de terugweg in gaan zetten. Maar voordat de dag echt voorbij is, werden we getrakteerd op nog een grote groep olifanten. Dit keer hebben we een hotel met een prachtig uitzicht over het bergdorpje.
en maken de volgende morgen een wandeling naar de beroemde Nine Arch Bridge. De beklimming van Little Adams Peak staat als volgende op het programma. We zien in het dorpje Ella in de berg in Sri Lanka. En we gaan hier een koelcursus volgen. We zijn net met een tuk-tuk de berg opgebracht en er staat er van alles klaar hier. En we gaan typisch Sri Lankaans eten maken. Happy New Year, welcome to the cooking class. Daar gaan we. Dit is onze leraar van vandaag, meneer Lanka. En meneer Lanka gaat ons leren om pompoencurry te maken en chicken curry en okra curry. En rootbieten. En rootbeet curry. Making coconut cream and coconut milk. One cardamom. En chef? Ah, we zullen het nog eens zien, hè? Hier ben ik goed in. Station Ella. ඉන්නවා කෙනෙක් ඒ වගේ. ඉන්නවා?
De mens gaat dus iedere avond hier het trapje omhoog. En de sluipt dus in die boomhut en verband met olifanten die hier s'nachts blijkbaar naar de deur komen. En ik dacht dus eerst dat het allemaal een beetje in scène gezoten was, maar dat is toch allemaal vrij serieus. Ik denk toch te weten van hier naar het hotel gewoon vanavond. En ja, hier wonen die mensen dus gewoon. Een van de bekendste uitzichtspunten van Sri Lanka is Lion Rock. Dat is de rots. Er zijn ook mensen die aan hem beklommen. We hebben juist de berg erneven beklommen. Weet je hier alweer? Pira Dorangla of zoiets. Maar dat hebben we gedaan omdat we dan juist eigenlijk de rots kunnen zien. Dat de uitzicht eigenlijk mooier is. We zijn net bij de familie aangekomen die we heel ongeluk hebben leren kennen via Jan. En wij hebben een paar kleine cadeautjes meegenomen, maar we waren wel verwend. Ze hebben dus een heel uitgebreid ontbijt voor ons gemaakt. En ze stingen allemaal al aan de weg te wachten. We zitten hier in de auto en op de valreep, net zo dag. Klein doosje. Oh ja, dat zie je. Dat zie je. Toch nog een paar olifanten in het wild, gewoon even de weg. In het gras zit ook nog wel eens een kleintje, een beetje moeilijker te zien. Die worden wel verder.